We zijn eigenlijk met elkaar in contact gekomen om een bier te maken wat heel mooi complementerend is bij de klassieke bereiding van de asperge in combinatie met de ham. Daar is uiteindelijk in ieder geval witte goud uit ontstaan. Wat natuurlijk een dubbele betekenis heeft. Hè. Aan de ene kant witte goud, de witte asperge. En aan de andere kant is het een heel leuk wit biertje geworden. Bier is van zichzelf natuurlijk ook een beetje goudkleurig. Dus vandaar dat het een leuke combinatie is tussen en de asperge en het bier. We zijn echt eerst gaan kijken naar welke smaken kunnen we vinden in de klassieke bereiding met de asperge en de ham. Met de grondstoffen en brouwtechniek kun je eigenlijk gewoon maken wat je voor ogen hebt. Wat je dus probeert te doen is op mondgevoel echt te zorgen dat je al een hele mooie combinatie hebt. En dat hebben we eigenlijk enerzijds met de tarwe gedaan. En anderzijds hebben we dat gedaan met de haver. En daarnaast zijn we de aroma's mooi eigenlijk gaan opzoeken. Dus we hebben citroenschil, verse citroenschil gebruikt. We hebben wat nootmuskaat gebruikt en wat venkelzaad. Wat we hebben gedaan om zoveel mogelijk de traditionele asperge à la Flamande in stand te houden is, we hebben naar alle componenten gekeken hoe kunnen we deze dusdanig aanpassen dat zij zo ultiem mogelijk samengaan met het bier wat we ontwikkeld hebben. Dus we hebben de asperges sous vide gegaard met wat room, wat foelie, wat laurierblad zit erin. Waar dus ook wat mooi die nootmuskaatachtige smaak weer in voorkomt. Het vocht wat bij de garing vrijkomt hebben we uiteindelijk weer verwerkt tot een beurre blanc. En in de beurre blanc hebben we ook nog wat gember, wat citroengras verwerkt om toch weer wat frissere tonen naar boven te laten komen. En daar zit nog een olie van bieslook en daslook doorheen. Daarnaast hebben we nog een aardappelmousseline met wat nootmuskaat erdoor en wat aardappelkaantjes gefrituurd. We hebben ook nog een béarnaise waar wat verse dragon door zit, zodat je weer een beetje die anijstoetsen weer terugkrijgt in het gerecht. En tot slot hebben we het gerecht natuurlijk afgemaakt met onze gekookte